Moi, j'en ai à voir, quoi. Hein. Après, je suis plus vite. À Gebers, non? Zo op plekken kavel. De la cojoedre de gusk. A gentak, zo gega met mijn goes. Zie wat ik wist, brede, hè? En zie wat ik wist dat we laten vinden. Nee, een maguire en Ah ja, ah ja. Ah ja, plekken waar we moesten, hè? Ja, serré dan oor à la roudée. En dus net zien, en op ik koeske bergen, Barbara wees nou door hun. En wat doet het hebben frikken, quoi? A moest wel een nou, quoi. Dus een dol, quoi. Mais matran, wie je gère, ouais, ja, juste ouais, ja, pas de Bresel matran, ja. De wie ze meer het onder de boek dat paar keer. En wie je eens ben nou gehoord ben die, ja. En want je wie kan naar toe matran, hè? Ah, Mathé, ja. Nou. En de jouwalne, dus op je mocha, en dan dus hier, quoi. En je hebt een tier zo hier, en dan met bij wat je tolle even, hè. Maar ja, kussen, dat was lang natuurlijk. Waarom goed binnen dat zo? Raak labor, ja. Dan maar ze raken regoos labor, maar wat bij wat je leeft, zit er raken labor, zit bij. Betekent wel, ja. Maar ja, niet veel die filoos, hè. Ik ben zo duur, hè. En dan wel erg Bresel bij Alice wat meer, als je maar was bij weer. Nu speelt zit er wel aan. Hebben laten tila, maar pak wat er alone, tappen per toe de wat je braucht, hè. Maar zit ze dat de wissel bij rekenen hing, klank even goed. Bij dat zo brak. Maar ja. Zit ze boer dus ook, dat op dus maar toe, ja. Maar ja. Ach, hij zou de spoen naar bad. Dat je klein zo de spoeg stellen. Dan zo weer jongen, wie goed. Maar nee, bonen dan half bezig dus ja, maar een glas bent u die om, quoi. Oh, dan is het maar gisteren, we hadden hangen in troon bij de met een kepieuw mee, hè? Dan hadden we in troon bij de periode. Ja, dat is natuurlijk toch, je weet dat bot hebt, quoi. Ja, c'est tu.